Ja, ik kom hier al voor het 5e jaar. Ja, het is elk jaar weer een groot festijn en super gezellig. Maar het zingen doe je daarnaast, ook in de kar zelf? Soms dan op hele mooie dagen, dan neem ik een geluidssetje mee en die zet ik dan boven op het dak. En dan gaat het los, dat is heel gezellig. Ja, het trekt hele leuke klanten aan. Op jaarmarkten doe je dat ook. En, het trekt wel klanten, want ze kopen dan ook een visje. Ik heb zo'n ouderwetse kar en dat doe ik veel voor bedrijfsfeesten. En dan kom je zingend met een haringkar, een schaal vol met haringen naar binnen. En die mensen vinden dat geweldig. Het album is klaar en we gaan... Tussen nu en een paar weekjes komt de single daarvan naar buiten. Die gaat er ook heten, dat kan ik je wel vertellen. In de hemel. En een singeltje weer met een echte Bert Zwier, een feestgehalte. Op het nieuwe album zijn geen covers. Er zijn 13 eigen nieuwe tracks. Waarvan er 3 door mezelf geschreven zijn. En dat wordt gewoon weer een feest. Nou, ik heb wel eens een ingeving en dan word ik 's nachts wakker. En dan zit er iets in mijn hoofd en dan ga ik schrijven. Dan ga ik zitten en dan ga ik dat overleggen. En ja, Emiel en Noris die bedenken daar wel een muzieklijn bij. En dat is altijd wel gezellig. Nee, het album is nog niet uit. Het album zal, ik denk, zo rond april uitkomen. Maar we komen nu tussen nu en een paar weken met een single. En dan gaan we kijken. Ik heb een platenmaatschappij, die gaat dat doen. En natuurlijk ga ik ze ook zelf verkopen op de kraam. Maar dat is natuurlijk het allermooiste. Als je tussen een zoute haring en een garnalen je cd kunt leggen. En we hadden het er net over, waarom worden die garnalen zo rood? Nou, als ze die kop van mij op die foto zien, ja, dan worden ze gewoon rood, die garnalen. We combineren dat met een weekje vakantie. Maar de optredens gaan ook hier gewoon door in verschillende bars. En gisteravond hebben we nog weer in een Oostenrijks hutje gezeten. Nou, dat was met een aantal artiesten, dat was gewoon berengezellig. Het is hier elk jaar weer een groot feest.